in America. De première. Ja, we zullen het nou hebben over de première van Freddie. Dat is het belofspel van de 10. Het gaat over het leven van de verneemde jonge Freddie Mercury van Queen. Die kennen elke niet vanzelfs. 24 mei is de eerste vaststelling. Nou, die ben al hier al uitverkocht. Maar gelukkig is de try-out nou extra populair. Dat die opengesteld wordt, marikaties. Dus ja, dat heeft nog doel om de route te vertellen. En om mensen het enthousiast te maken zien. Laatste koers. Altijd nodig is, want ja, je bent zo super populair. Op tafel Jan Roekstra, regisseur. Hey. En Johan Meesters. En later praten we nog met Herma Altena, zij is songcoach. Ze krijgt nog keihard haar best in om het Songfestival te redden. Krijgt net slagen, nee. Maar ze helpt wel mooi met Ite Bosga. Want hij speelt Freddie en zongt dus als Freddie. En dat is... Misschien kan die volgend jaar wel naar het Songfestival. Ja, dat zullen we daar zo eventjes. We zullen laatst even een hartje nemen. Of dat. Selectieprocedures ben net zo heel dreigend bij u. Ja, we hebben het even over Freddie. Nou, wat leuk. Want ik heb die films, jongen. Ja. En dat vond ik een fantastische film. Ja, ik. Ja, en daar was er een stuk van mij. Dan mag er een stuk van maatje. Ja, gosje, Pietje. Nou, ga er maar aan staan, hè, inderdaad. Nee, maar dat hebben we die. Ik heb de film als leidraad nam, maar het is net een kopie van Ian op Ian. Oh ja, we maatje Bohemian Rhapsody nou, als hij op lof speelde, hoor ik net van. Ik maatje er altijd wat eigens van, uw eigen draai. En ik vond dadelijk zoiets van, nou, we vinden we een goede Freddie, want dat is wel belangrijk. En ik denk, ja, die man die wil zo uniek, met zijn bereik en zijn stem. Ian op de safvolle dat we die vinden. Wist wat ik doe? We knippen die rol in stukjes. En er is vast wel in dit heel goed jongen kennen. Er is vast wel in dit heel goed doensje kennen. En er is vast wel in dit heel goed piano spelen kennen. Nou, die hien ik al een keer. Maar er zijn nog 2 uur. Dus we hebben nog 2 Freddy's. En Ite dus en Laura Oosterlo. Maar is het dan een combi? Dat ze jongen en spelen? Of? Ze jongen en ze spelen. En bij mij is een soort tiertspaat van de jaren 70 en de jaren 80. En beide Freddy's spelen en de jaren 70 en de jaren 80. We hebben zelfs 2 Brian May's. Hebben ik. Okay. Ja, leuk. En mooi pruiken dan mooi, denk ik, voor Brian May. Lekker, het wordt een verkleed partijtje. En, het is ik handig dat de dubbele rol ben. Want soms gebeurt ik van alles op het podium. Ja. Dus dan is boven een Freddy of een Brian May. Maar beneden is ik een Brian May en een Freddy. Dus er van alles gebeurt. We litten aan, denk ik, doen we nog wel even in hoe het te zien is. Hè? Want ik begreep dat alle spelers eigenlijk continu op het podium staan. Bij Smack bij Siske Drat in Drachten. En dat is best pittig voor de spelers, hè? Ja. Want ze constant ontstaan. Ze moeten er heel te bijwijzen. En dan... dan krijg je het tafereel van mij maar toe op. Oh! Ja. Nou, daar ben je nou nog aan het oefenen, om dat een beetje mooi te maken. Maar toch even voor de mensen die Freddie dat verhaal net kennen. Kist dus even meenemen naar wat dat verhaal is en hoe zou er een soort van Frieske oerzetting van maken. Hè? Ja, nou ja, Freddie Mercury is de zanger van Queen en een hele excentriek figuur had het best. Een hele goede zanger. Hij leeft helaas niet meer. Hij is overleden aan AIDS in de jaren 80. Ik zie even naar Jacob, u zei Queeniepedia, 90, thank you. En, maar die wie heel getalenteerd en die wil graag zijn eigen muziek maken. En dat had er dien. Hij is bij een stel jongens kwam, Brian May, Roger Taylor en John Deacon in de letter bij kwam. En ze zijn hele verneemde band West Queen. En die smieten alle strommelkoors. Ze gaan elke uitdaging aan. Ze houden zich net bij Ian Style van rock of hard rock of weet ik veel. Nee, alles. Ten tijde van de jaren 80 dat de synthesizer erop kwam. Oh, leuk, maar wie ik wat met waan. Mm-hmm. En dat juist ik in die muziek. En ondertussen is het verhaal van Queen? Ja, ik zoek rechts Queen. En mij een beetje eruit tilt Freddie. Want hij had ik wel ondogense dingen dingen. Hij mocht graag wat pruwen en wat snuwen. Dus dat soort dingen, dat liet we ik wel zien. En wat, ik wil toen nog wel wat een taboe weer. Ja, hij weer homoseksueel, gay. Daar maakt ze veel geen probleem van. Hij had er zelf ook nooit een probleem van maken. Maar nou, dat het heel lang. Hij hoorde net dat hij de man wie die bekend stond van, nou ja, ik ben de man met de ziekte, dus plak me er maar op. Nou, het ziekte het volgens mij tot een paar maand fascineerd. Ja, dat had hij. Dat hij nooit wat zijn, maar nee. de hij liet het altijd een beetje in het ongewis, inderdaad. Het mysterie rondom de man. Ja. Nou ja, zulke soort situaties litten we. Ik zie aan situaties, maar ik in situaties met de band, dat ze aan het repeteren binnen. Ja. En Johan, want daar heeft ook een grote rol in de muziek en het oerzetten, begreep ik van de teksten en zo. Ja, we hebben teksten
Het is een Fries hier belofspul, dus we vonden het mooi om de teksten in het Fries oor te zetten. Dus ik heb jouw vestjes van mijn oor zetten en Jelmer had een hele prachtige vestjes oor zetten. Jelmer had eigenlijk alles oor zetten. ik mocht jouw oor zetten. En hoe binnen rek noemers waarbij je denkt, ja, hoe zet ik dit oer? Ja, als je Radio Gaga en ben het überhaupt hele bijzondere teksten? Of? Nou, het zijn wel hele bijzondere teksten, maar een van de teksten in het toneelstuk is van, hij is die teksten wel eens jet, ja, die binnen koekoek. Sommige teksten zijn echt koekoek. Want ze zijn heel simpel. Ze zijn heel simpel. Nou ja, simpel wat ik net zei, ze zijn eigenlijk heel poëtisch. En als ze heel poëtisch binnen, dan kan je dat ik op een Friese poëtische manier maar dezelfde betjutting oerzetten. Ja, want ik is er net wat oerzetten, want dan is die hele bezitting vet. Nee. Maar dat maakt ik net wollen. Nee. Want dat is nooit. Dan zit ik nog maar ritme. En dan zit maar uitspraak en ja, dus ik heb een hele prille song en dan weer ik aan het schouwen en van typen en dan zong ik klinkt het wel een beetje en ken je dat jong inderdaad. En helpt het dan niet dat Fries eigenlijk heel dicht bij het Engels luidt? Dus dat klankkleuren of zo makkelijker te vertalen binnen? Ja, dat helpt wel inderdaad. En we hebben sommige nummers ik gewoon besteed Engels litten. 1 of 2. Dus We Will Rock You, dat is zo nadrukkelijk. Wie zullen die rocken? Dat wil niet. Nee. Dus dat horen we gewoon. We will. Radio Gaga? Die is wel oerzet. Dat is dan een radioomroep? Ja. Nou, Friesland. Dat hebben we inderdaad. Ja, zeker. dat wist ik dat niet eens. Alweer is onder. Ja. Alweer is Omroep Friesland. Ja, tuurlijk. Oh, wat tuurlijk. Dus kom luisteren dan. Dat is wel. Ja, hè? Ja, je kan inderdaad wel eens naar je campagnespot worden, maar... Dat ben wij voor. Hey, en dan even dus hoe het eruit ziet. Dat publiek, dat komt natuurlijk. Je hebt een extra grote tribune besteld. Ja. Dat is zo volle animo weer. Vind ik nog wel een keer om even te bepraten. Maar wat just als het bij je binnenstad? Nou, we hebben een locatie voor in de 10. Vorig jaar of die daarvoor hebben we een rondje maken van wat ben mooie plakken en welk verhaal wil vertellen. En uiteindelijk kwamen we uit bij echt een verschrikkelijk lelijke loods. Heel industrieel. Ja. Maar we zeiden, dat kerst wel wat meidje met verschillende podia. Want ja, we hebben door een band, dus het is een optreden van een band. Dus zij is het podium ik wat onkleid, maar we moeten ik die orensituaties zijn litten. Dus we hebben verschillende plateaus, niveaus, catwalks, hoe het dan maar nemen was. En nou ja, wat Johan en ik zei, dan worden er dus scènes ik tegelijk spelen. Dus dan treedt de band Queen op, zogenaamd, want onze spelers Queen, die treden net op, die maken geen muziek. Er zit een echte live band weer achter. Dus dat is just ik. En daarboven, we hebben verschillende... Dat is just dan weer een soort schaduwscène, een spiegel... Meme of zo? Ja. Oké. Ja, dat Ite bijvoorbeeld een scène had dat er een gesprek had met de platenbaas van mij wie een album opnemen. Dan ondertussen is Laura, mij Berber volgens mij, Mary, is ze aan het kleren shoppen. Dus die zit er verder niks. Maar we zien gewoon dat er ondertussen van alles en al wat gebeurt. Het idee van een fotoalbum, dat is al je fragmenten uit een leven van een mens. Schenkers, tegelijk schenkers, derde foto op die pagina, derde foto op die pagina. Dat weer een beetje het idee van deze vaststelling van ja, we zitten maar snel in dat fotoalbum van Queen te zien. En wij, de spelers, dus daarom zitten we continu op het toneel. En op het moment dat stopt maar ze zo, frek, dat ben ik. Prukje op, jas gewoon en gaan. En dan is het niet al even hoe de kleren. En we kennen Freddie Mercury natuurlijk ook van zien opvallende en iconische outfits. Zullen we die ik weer waarom? Ja, we doen. Nou, Anneke Hoogveen die dat kleren en die had haar lekker uitleefd. En fantastisch. Dus volgens mij, hoeveel kleerwissel had je al eten? Ja, wel een stuk of 5, 6. Nou, Laura en ik. Dus dan hing je echt al je outfits van Freddy. Een stuk of 12 hing je achter de schermen. Gewoon kleding rijken vol. En dan heb ik als Brian maar in jasje zei maar dan zijn gewoon kleding rijken vol. Dat is eigenlijk verschil met de blauwe. Verschil met de blauwe, ja. De jaren aanzien dus hoe dat zit voor de spelers en hoe ingewikkeld dat is om te jong en wat de zangcoach erbij doet. Viel hartstikke leuk. Fijn dat je hem er nou je win. Succes. Dankjewel. Wij zullen nou even zelfs even naar een klassieker in, want ja, Hard My Net Chin is natuurlijk Don't Stop Me Now. Ja, precies. Tonight I'm gonna have myself a real good time. I feel alive. And the world, I'm turning inside out. Yeah. I'm floating around in ecstasy. So don't stop me now.
through the sky like a tiger, defying the laws of gravity. I'm a racing car passing by like Lady Godiva. I'm gonna go, go, go. There's no stopping me. I'm burning through the sky, yeah. 200 degrees, that's why they call me Mr. Fahrenheit. I'm traveling at the speed of light. I wanna make a supersonic man out of you. Don't stop me now. I'm having such a good time. I'm having a ball. Don't stop me now. If you wanna have a good time, just give me a call. Don't stop me now. I'm having a good time. Don't stop me yes, now. I'm having a good time. I don't wanna stop at all. Yeah. I'm a rocket ship on my way to Mars on a collision course. I am a satellite. I'm out of control. I'm a sex machine ready to reload. Like an atom bomb about to explode. I'm burning through the sky. Yeah. 200 degrees, that's why they call me Mr. Fahrenheit. I'm traveling at the speed of light. I wanna make a supersonic woman of you. Don't stop me, don't stop me, don't stop me. Hey, hey, hey! Don't stop me, don't stop me. Ooh, ooh, ooh. Don't stop me, don't stop me. Have a good time, good time. Don't stop me, don't stop me. Supersonic man out of you. Don't stop me now. I'm having such a good time. I'm having a ball. Don't stop me now. If you wanna have a good time, just give me a call. Don't stop me now. I'm having a good time. Don't stop yes, I'm having a good time. I don't wanna stop at all. Ja, dat wordt Good Mooi Song, maar dit is een klassieker. Don't Stop Me Now. En in het Fries is het dan Houd mij net zin. Ja, en dat refrein vond ik ook wel leuk. Nee, wacht even, ik ben een... Houd mij net zin. Ik ga zo'n protte willen. Geen uit mijn dak. Houd mij net zin. Wosto ik ouwe hoeren. Dan bist op die plak. Houd mij net zin. Ik ga zo'n protte willen. Houd mij net zin. Ja, weer zo'n protte willen. Geen voor altijd uit mijn dak. Nou, prachtig. En dat wordt dan een song onder oren terug Ite Bosga. Hij zit je nou aan tafel als Freddy. Bist net de enige Freddy, wat ik alleen zo aan Eke Laura. Dus de vrouwelijke versie. Dat is wel heel bijzonder dat je hem dat zou doen. Ja. En dan is de coach terug Herma Altena. Ja. En die zit je direct aan tafel. Ja. En dit is nogal even een put, denk ik, hè? Of net? Om dit de goed in te krijgen. Of verwacht je hem dat het publiek zo allemaal jongt dat het... Dat het dit jaar? Nee, dat het dit jaar. Want dat kind natuurlijk ook. Nou, het is een hele grote uitdaging. Dus dat is inderdaad iets wat wij heel goed uitdacht hebben. Dus we hebben er een goede groep backings bij zetten die de boel ondersteunen. Ik heb zo vol mogelijk opnames, zodat ze thuis een soort dwang kennen. Zodat ze genoeg oefentijd hebben en materiaal hebben. En dat het IT al je goed dingen eten? Want vertel, hoe? Ik ga mijn best dingen. Bist je een zanger of bist je een toneelspeler? Wat bist je van origine? Ik doe eigenlijk beide. En het is of ik stap volledig in de band scene, of ik ben echt volledig bezig met toneelspelen. Ja. En is er wel eens jij wat song van Queen? Van Queen net echt, nee. Maar de muziek spreekt me wel heel bot aan. 60s, 70s, Stones, Beatles, dat soort spul. En zelfs de Johnny Cash vind ik helemaal geweldig. Maar Queen is net echt perforce mijn favoriete band. Maar toch sprutst het me wel heel bot aan. Ja. Ja, en ik heb begrepen dat die Freddie Mercury die heeft zo'n speciale wijze van jongen dat hoe ze maar een autotune eigenlijk al niet eens bereiken. Hè? Daar heeft iets maar je moeilijk kennelijk. Die tosking zien ik wat tevoren. Ja, dat soort ja.
Bist dat mij aan de gong om die techniek een beetje te halen? Nog eens zoiets van, nee, ik zong gewoon wat ik zong. En Nou, eerlijk zijn passen de hichters wel aan. Hè? Want je kan net zo heet jongen als Freddie Mercury. Hè? Dat mag je net willen. En bepaalde hichters die werd ik bij ken, ja, die nummers die hij kregen. Bepaalde hichters werd Laura, maar haar vrouwenstem beter bij ken, die had zij kregen. En wat zongst dan? Welke nummers? Another One Bites the Dust en You're My Best Friend. Ja, 2 nummers. ja 2 nummers. En helemaal solo? Of? Een stikje, zeg. Ja. Another One Bites the Dust, dat speelt zich aan en dan komen we bij elkaar in scène om voor het eerst bij elkaar te repeteren. En dat is een doorslaand succes en dan willen we daar wat mee doen. Hè? Dus we moeten een manager hebben. Nou ja, we moeten naar een platenbaas staan, want dan kunnen we het groter meidje. En zodoende wordt het steeds een stapje verder. Toen door Engeland, toen door Amerika en zo wordt Queen groot. Ja. Dus zo spelen we dat heel mooi uit. Ja, mooi. Wat is het eigenlijk? Ja, ik kom net vinden. Wat is het in het Fries? boekje wat ik hier heb. Waar zit in het stof te bieden of zoiets? Wat is het? Nee, dit is een liedstukje die hebben we in het Engels litten. Oh, Ja, want het is echt heel moeilijk om die woord te zetten. Ja. oké, maar ik zou kijken al, het is een heel soort uitverkocht, hè? Ja. Die hebben natuurlijk vrienden hier en het heel goed in. Gouden Gurbers won, Ja. publieksprijs. En dan komen ze al hier massaal naar de 10, want het zal wel heel goed worden. Maar dit is natuurlijk wel echt wel heel eng. Ja. Want ja, het jongen en het klinkt net goed, dan bist het namelijk. Oh. En elke niet een kind is ze noemen. Het is net van de kist even smokkelen. Nee. Hoe leeft dat bij je? Nou ja, Ik wil de druk net heeg lezen. ik heb er wel een heel soort vertrouwen in. We hebben gewoon echt heel soort oefenen. Wij hebben echt, Jammer en ik, hebben echt samen zien van welke nummers binnen te dwan en welke nummers moeten we gewoon net willen dwan. Dus daar hebben we wel heel goed aan uitgedacht. En we hebben een hele groep backing vocals die de boel ondersteunen. En we hebben echt heel goed zien naar de solisten. Welke hichters, wie kan wat jongen. En daar heeft Jelmar maar de scènes wat op onpast. Dus ik ga gewoon... Jelmar heeft iets in de kop van... nou, ik wil graag diep zo'n bij deze scène hebben. Daar je dat nummer bij, ken dat ja of nee. En daar kom ik in beeld. En we praten we samen van dat wie is het ja of nee. En welk nummer kind dan bij net? Nou ja, ieder krijgt eigenlijk al saai, hè. Bepaalde nummers binnen Saheeg en daar kan ieder gewoon net bij. Daar kan gewoon geen ieder normale Liekers welke bekende zoen we? Even zei dat Hart mij net chin, die dat zei dus ik. Ja? Nou ja, dat giet Saheeg. Dus die hebben naar Laura zetten en ieder dat dan een nummer werd hij wel goed bij kan. Ja, en bijvoorbeeld de klassieker die het altijd op nummer in staat, mijn oude nij. Zit die erin? Bohemian Rhapsody? Ja. Er zit een liedstickje in. Maar inderdaad, die hebben we wel achterwege litten. Want die is... Dat is gewoon te moeilijk. We zijn gewoon inderdaad we zijn gewoon wel amateurtoneel. En daar zijn we gewoon wel realistisch in. En dan heb ik zoiets van, dat wat lauwer net, dan dat we het als een woldog en het stiet net. Nee. Maar ik kan me heel goed vaststellen dat je rent een risico aan de andere kant. Ik denk dat ik een heel soort mensen het echt heel noffelijk vind om daar te zitten en mooi te showen. Ja. Dat is een beetje dat gevoel. Ja. Is dat ik was zo? Ja, dat denk ik wel. Ja, dat die hele belevenis. Hè? En die muziek die spreekt zo bot aan. Dus ja, iedereen kent het eigenlijk. Hè? Vooral de klassiekers. Hè? We hebben wel een PFS'jes erbij die wat onbekender ben. Maar ja, dat is ook wel leuk om te jaren, denk ik. Ja. En hoe vies het qua toneelspel? Ja, echt lastig, want een mooie uitdaging, like het zou hè. Ik ben geen Freddie Mercury van nature. Ik ben wat ingetogener en dan kost echt boeten in grenzen en dat vind ik juist heel leuk om te doen. Ja. En een hele grote uitdaging, want ja, ik moet natuurlijk wel shinen. Hè, ja, dat ik, maar de hashtag donkere kanten hoor. Ik bedoel, zeker. In bioscopen en ik weet niet of dat al hier voorbij komt. Maar, ik ben op plastic wel helemaal naar de groen en dan moet ik proberen daar weer uit te komen. En dus die scènes mag ik spelen. Ja. Dus, de wraksling met het eetzek? Ja, maar echt dat ik helemaal uitleefde we terug een foute manager. Ja. Die mij van feestje naar feestje begeleid. En hij kent op lijst net meer aan. Hij liet zijn vrienden in de steek, Queen. Op lijst zocht hij dat in en komt hij weer bij Queen gelukkig. Ja. Bijzonder hè, dat ik heb die Rocketman action van Elton John. Het liep het bijna gewoon copy-paste. Niet waar man hoe dat leven leidt het.
Nou, Jens Spielinat, hartstikke. Het wordt een groot succes nou, want de kaarten zijn al uitverkocht. Waar kun je mensen nog de try-out kaartjes op bestellen? Op, nou? Dat we weer even zo vlug. Ierpelof.frl. Ierpelof.frl en dan gist naar de 10. Daar staan eigenlijk nog volle meer Ierpeloften op. Want het wordt drok. Juni en juli, dat gaat man Het in seizoen is begonnen. Maar je traap je af, nevens mij. Je bent hier van de eerste. Wat zou ik nou krijgen? 24? 22e. 22. Dan is de try-out. Ja. Daar heb je nog kaarten voor. De rest is uitverkocht. Ja. En heel ze het willen. Dank u wel. Dat Dankjewel. kunnen we hem net wensken. Wil je het al afsluiten? Want het is zeker het einde van ons programma. Ja, dat Tine. is via deze editie van Op en Uit.